Lieve meisken, ik mag hem hartelijk welkom heten op deze stille sneeuwen. Bijzonder dat we hier weer bij elkaar wezen kunnen met alle gemeenten van de Haag, gasten van verschillende plekken uit het land. En dat we op deze bijzondere dag stil willen maken. Stil bij het kruis en bij het graf van uw Heer. Om het grote geheimenis te bedenken van de verlossing die hij ons gebracht heeft. We ben ik blij dat het koor met ons zongen wil. En zo willen wij nou als lied aan het begin van deze dienst zongen. O kostbaar kruis, o wonder van God. Gemeente, ik wil
graag met jullie kijken naar het schilderij wat voor op jullie liturgiebriefje staat. Ik heb het donderdag al even genoemd. Het schilderij De Witte Kruisiging van Marc Chagall. Dit jaar was ik een keer bij een bijeenkomst waarin we stil mochten worden bij een afbeelding van het lijden en sterven van Jezus. En er waren allerlei verschillende afbeeldingen en we mochten één kiezen. En ik werd naar deze afbeelding getrokken, omdat daar de ladder op staat. En de zondag daarna zou de tekst van de zondag gaan over de Jacobsladder. Die ladder met de engelen die op en neer gaan, de hemel die open gaat. En Jacob die op die plek een steen overeind zet en zegt: dit is een huis van God. Dit is een ontzagwekkende plek. God is hier en ik wist het niet. En die ladder zien wij hier op dit schilderij. Die lichte baan die de hemel en de aarde verbindt. En Jezus daar in het stille middelpunt. Wat we daaromheen zien is een wereld vol tumult, vol angst, vol geweld. Linksboven zien we de rode vlammen van soldaten met toortsen. Een dorp wat in brand wordt gestoken. Mensen die dood liggen op de weg. En daaronder een boot vol met vluchtelingen, zoals we ze ook nu zien varen. En daaronder links een man die vlucht met een Torah-rol in de armen. En daarvoor een man met een bord om zijn nek. En Chagall had daar eerst op geschreven: Ich bin ein Jude. Want dit is een beeld van de vervolging van Joden in de oostlanden van Europa. Maar hij heeft die woorden weggehaald om het een beeld te laten zijn voor alle mensen die vervolgd worden en die tot zondebok gemaakt worden. Die een bord om hun nek krijgen. En uit de weg geruimd worden. En helemaal onderaan zien we nog net een vrouw die met een klein kind op de arm vlucht. Zou ze ergens een veilig heenkomen vinden? En naar rechts daar beneden nog een man die met een pleuienzak op de rug weggaat met zijn hebben en houden op de vlucht. En daarboven een brandende synagoge. En we kunnen denken dat ook nu nog de synagoges bewaakt en aangevallen worden. Net als kerken en moskeeën. Dat wat heilig is voor mensen, dat dat ook haat opwekt. Een wereld vol tumult, toen en nu. En daar middenin die lichte baan die de hemel en de aarde verbindt. Bovenaan die baan zien we links van het licht, daar zweven de 3 aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob. En links daarvan Rachel, met een hemelsblauwe mantel die door bloed is besmeurd. Rachel die huilt om de kinderen die vermoord worden. En helemaal onderaan die lichtende baan zien we de menorah branden. Het eeuwig licht van God in de tempel.
En zo is daar op deze stille zaterdag Jezus als het stille middelpunt. Midden in ons rumoerige leven, waar van alles dreigt, waar mensen voor van alles op de vlucht moeten. Maar daar middenin is dat licht, dat geheim van het licht. En daar mogen wij ons naartoe laten trekken. De hemel die open gaat en een thuis vindt op de aarde. Wij willen nu samen bidden. Ik wil 3 gebedsintenties noemen. En na iedere keer, dan zingen we het Misericordias Domini in aeternum cantabo. De goede tierenheid van de Heer, daar wil ik eeuwig van zingen. Steeds zingt het koor het 1 keer en 1 keer zingen we het samen. Laten wij bidden. Eeuwige, liefdevolle God, op deze avond komen wij bij u. Om alle mensen die verjaagd zijn en op de vlucht, geen veilig thuis meer hebben, geen dak boven hun hoofd, opgejaagd door armoede en rampen, door oorlog en geweld. Wij bidden, Heer, ontferming. Eeuwige, liefdevolle God, wij bidden om alle mensen die opgejaagd worden door onrust en angst, door moedeloosheid en verwarring, door depressie en hopeloosheid, door verdriet en zorg. Mensen die geen thuis vinden. Heer, ontferm. Om alle mensen die op zoek zijn naar een veilig thuis. Om alle mensen die proberen een thuis voor elkaar te zijn. Om uw aandacht, uw liefde, uw vrede en uw recht in deze wereld te delen. Bidden wij, Heer, ontferm.
Wij willen nu luisteren naar het evangelie over Jezus die in het graf wordt gelegd. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het evangelie van Mattheüs, hoofdstuk 27, de versen 57 tot 66. Toen de avond gevallen was, arriveerde er een rijke man die uit Arimathea afkomstig was. Hij heette Jozef en was ook een leerling van Jezus geworden. Hij meldde zich bij Pilatus en vroeg hem om het lichaam van Jezus. Hierop gaf Pilatus bevel het aan hem af te staan. Jozef nam het lichaam mee, wikkelde het in zuiver linnen en legde het in het nieuwe rotsgraf dat hij voor zichzelf had laten uithouwen. Daarna rolde hij een grote steen voor de ingang van het graf en vertrok. Maria van Magdala en de andere Maria gingen tegenover het graf zitten en bleven daarachter. De volgende dag, dus na de voorbereidingsdag, gingen de hoge priesters en de farizeeën samen naar Pilatus. Ze zeiden tegen hem: Heer, het schoot ons te binnen dat die bedrieger, toen hij nog leefde, gezegd heeft: na 3 dagen zal ik uit de dood worden opgewekt. Geeft u alstublieft bevel om het graf tot de 3e dag te bewaken. Anders komen zijn leerlingen hem heimelijk weghalen en zullen ze tegen het volk zeggen: hij is opgewekt uit de dood. En die laatste leugen zal nog erger zijn dan de eerste. Pilatus antwoordde: u kunt bewaking krijgen. Ga nu en regel het zo goed als u kunt. Ze gingen naar het graf en beveiligden het door het te verzegelen en er bewakers voor te zetten. We zongen lied 490 vers 1, 2 en 3. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. De afgelopen weken hoorde ik een paar keer het woord thuisloosheid noemen. Dat mensen in onze tijd thuisloos zijn. En dan gaat het heel concreet over de mensen die op de vlucht zijn voor rampen en geweld, voor oorlog en armoede. Maar het gaat ook om mensen die
zwervende zijn geraakt in het geestelijke leven. De zinzoekers. Mensen die hier en daar wat religie of wat andere dingen bijeen sprokkelen en zo zoeken naar de zin van hun leven. Of die misschien naar een psycholoog gaan als ze het niet meer weten. Of hebben jullie het ook voor het journaal gehoord van jongeren die in de jeugdhulp terechtkomen, terwijl ze eigenlijk gewoon een luisterend oor thuis nodig hebben. Thuisloze mensen. Alweer wat jaren geleden, dan ging het over het vaderloze tijdperk. Nadat de oude gezagsstructuren begonnen af te brokkelen, raakten mensen hun oriëntatie kwijt. Hoe leven we in deze tijd? Dat was het vaderloze tijdperk. Is er iemand die ons bij de hand neemt en zegt, kijk, die weg kun je gaan. Maar het thuisloze tijdperk, dat gaat nog verder. Waar vinden wij een thuis in deze wereld? Nou hebben we in de 40 dagen hier in de kerken in Achlem-Hitsem en in Arem-Kimsert stilgestaan bij het huis van vertrouwen. Daar staat het kleine huis nog. Een huis dat we zelf mogen zijn, mogen vormen met onze dierbaren. Met fundamenten van geloof en hoop en liefde. Van geroepen worden als kind van God. Een huis met een bodem van ons lichaam, dat ons lichaam tempel van God is. Tempel van de geest. Een huis met binnenmuren die het ritme aangeven van dag en nacht, van week en zondag, van seizoenen en van bidden en werken. En van buitenmuren die ons beschermen en tegelijk vrijheid geven. Regels, regelmaat in ons bestaan, woorden van God die ons richting wijzen. Vensters in het huis die ons zicht geven op de buitenwereld, maar ook zicht in onszelf. En die vensters, hoorden we dat zijn de Bijbelverhalen die ons zicht geven. En de leidingen in het huis. Water, stroom. De stroom van de Heilige Geest in ons bestaan. De stroom van het bidden van ons. Verbonden zijn met God. En tenslotte het dak van de gemeenschap. Dat wij verbonden zijn als lichaam van Christus. Als gemeenschap met elkaar. Ik geloof dat het heel kostbaar is dat wij zo vanuit het geloof dat we hebben ontvangen, mogen beseffen dat er in ons leven zo'n huis, zo'n thuis is. Waar God in ons bestaan wil verkeren. En waar wij met God mogen verkeren. Dat huis van vertrouwen, dat zie ik voor me. En al die thuisloze mensen in de wereld. En Jezus daar, aan het kruis. Stil in die witte baan, die baan van licht tussen hemel en aarde.
En dan vanavond wil ik met jullie daarbij stilstaan van, hoe kan er nu een thuis zijn voor mensen? En dan geloof ik ten diepste dat ons thuis is. Dat wij bij Jezus aan het kruis mogen verwijlen. En dat wij mogen vertrouwen zoals Hij heeft vertrouwd, dat ons leven in Gods handen gegeven mag zijn. En in Gods handen bewaard zal zijn. En dat het Pasen zal worden. Een nieuwe dag van licht en liefde. Dat is het werkelijke thuis in ons leven. In licht en donker. Dag en nacht. In leven en in sterven. Dat wij daar bij Jezus in dat stille midden mogen zijn. Dat is ons thuis, mensen. En laten we beseffen hoe kostbaar dat is in deze wereld. En ik geloof dat we dat thuis bij de mensen mogen brengen. En dat wij zelf als het ware wandelende huizen mogen zijn. Een wandelend thuis onder de mensen. Zodat mensen ook bij ons dat thuis kunnen vinden. Dat wij mensen mogen thuis brengen bij God. Dat vraagt dat wij zelf durven thuiskomen bij God. En dat wij zo ook anderen nodigen in die lichtende ruimte. Zo mogen wij gaan uit deze stille zaterdag. Dat wij in ons meedragen dat beeld van onze Heer die alles heeft gedragen om ons te verbinden met het licht van de eeuwige. En dat die rijkdom het binnenste mag zijn van ons huis en ons thuis. Zodat er ook ruimte zal zijn om anderen thuis te laten komen. Laten wij bidden dat wij zo gemeente mogen zijn. Ieder op onze eigen plaats. En samen als broers en zusters in het lichaam van Christus. Amen. In het vertrouwen dat dat jacht van God in uw besteden komt, willen wij nou maar ook jongen. Kom als het juster is, maar vuur dat dus nacht verlichtet. Het koor zongt het een keer en dan muilkoor, en nog een keer het koor en nog een keer muilkoor.
Wij willen nu met elkaar bidden. We wachten even tot de organist beneden is. Want na de gebeden en na het stilgebed, dan zingt het koor voor ons het Onze Vader, Notre Père, in het Frans. Zullen we samen danken en bidden. God in de hemel, eeuwig licht, mens geworden in Jezus onze Heer. Gebroken, gestorven, begraven, voor ons uit, om ons heen en onder ons. Zo wijd en zo diep dat wij niet uit uw genade kunnen vallen. En daarom willen wij u danken. Dat wij altijd bij u thuis mogen komen. Dat altijd uw liefde er is voor ons. Dat uw goedheid alles overwint. Dat u het Pasen maakt in ons bestaan. Lieve God, er is zoveel wat ons aanvecht in ons leven. Wat ons vertrouwen beschadigt. Wat ons klein maakt en slaaf. Wat wij elkaar en onszelf aandoen. Zoveel mensen op de vlucht voor elkaar en voor zichzelf. Heer onze God, laat uw genade doordringen in onze harten, in ons bestaan. Dat wij veranderd mogen worden. Dat wij bekeerd mogen worden tot kinderen van u. Steeds opnieuw, steeds meer. Dat wij zo mogen thuiskomen in uw goedheid. Wij bidden voor deze wijde wereld. Om alle geweld, steeds opnieuw, alle wreedheid, alle geschreeuw, alle onvermogen, alle oordeel. En help ons, God, om daar vrij van te worden. Dat wij u mogen volgen op de weg. Dat wij een thuis mogen zijn voor elkaar. In de stilte willen wij zijn bij u. In de stilte luisteren naar ons hart.
Wij gaan nou elk uw paard op deze stille jongen op wij naar Peerske. En wij gaan bij de woorden van Psalm 27. Wacht je op de Heer. Wees sterk en laat in het sterk wezen. Ja, wacht je op de Heer. Amen. Gaan in vrede.